Op het moment dat Bram zich tussen de Wiek, stil Geiten en de Woud en de menigte die op zijn eigendom afstormde plaatste, begreep hij dat zijn hele leven een voorbereiding was geweest, op dit moment van kiezen beschermen van misverstane wezens of toegeven aan de collectief angst die al zoveel levens in de piel had verwoest. 6 maanden voor deze beslissende confrontatie liep Bram Jansen door de uitgedroogde voren van zijn landgoed, de kroonde observeren die al 3 jaar achtereen weigerde vruchten te dragen. De zon brandde genadeloos over de piel en de wolken waren lege beloften die voorbij dreven zonder een druppel hoop achter te laten. Op 45-jarige leeftijd droeg Bram de last van een leven gewijd aan de ondankbare aarde op zijn gebogen schouders. We doen er sinds 5 jaar, sinds het overlijden van Lisbeth aan een ziekte die de dokters in de grote stad niet konden verklaren of genezen, was hij een eenzame en melancholische figuur geworden in de kleine landelijke gemeenschap. Zijn enige metgezellen waren de herinneringen aan zijn vrouw en het gevoel dat er ergens nog genoeg goedheid in de wereld was om zijn bestaan te rechtvaardigen. Brams landgoed lag aan de rand van het dorp, in een gebied dat de plaatselijke bewoners na zonsondergang vermeden. Niet uit gratuite bijgeloof, maar omdat de eenzaamheid hier bijna tastbare vormen aannam en de nachtwind echo's droeg van gesprekken die niemand meer voerde. Het was een plek waar stilte een textuur had en melancholie zich manifesteerde in de grijze kleur van de heide. Lisbeth zei altijd dat Bram te zacht was om boer te zijn. Ze zag hoe hij gewonde vogels opving, verlaten honden voedde en een deel van het eten van huis gaf, en elk hongerig dier dat voor zijn deur verscheen. Jij hebt een verzorgershart, Bram, zei ze vaak met een liefdevolle glimlach. Dit zal ooit je zegen of je ondergang zijn. Na de dood van zijn vrouw stortte Bram zich in een lijden dat geen bodem leek te hebben. Hij stopte met het verzorgen van zijn uiterlijk, isoleerde zich van zijn buren en sprak voornamelijk met de dieren, die nog op het landgoed over waren. 2 oude kippen, een kreupele kat, die tijdens een storm was opgedoken, en een paar gewone geiten die net genoeg melk gaven voor zijn eigen overleving. De gemeenschap van de Piel was klein en conservatief. Mensen kenden elkaar al generaties lang, deelden dezelfde zorgen over regen en oogst en hielden tradities in ere die hun grootouders uit andere delen van de Piel hadden meegebracht. Het was een plek waar nieuwigheden met argwaan werden ontvangen en verschillen werden gezien als bedreigingen voor de gevestigde orde. De informele leider van de gemeenschap was burgemeester August de Vries, een 60-jarige man die land en politieke invloed had geërfd van zijn familie. Hoewel hij nooit militair was geweest, had de titel burgemeester zich door generaties van lokale macht aan zijn naam gehecht. Hij was een man met strikte overtuigingen, die geloofde dat iedereen zijn plaats in de sociale hiërarchie van de regio moest kennen en accepteren. Burgemeester August zag Bram met een mix van minachting en bezorgdheid. Minachting omdat hij hem een zwakke man vond, die zijn land niet productief kon maken of zich niet kon herpakken na het verlies van zijn vrouw. Bezorgdheid omdat problematische eigenaren, zoals Bram, de waarde van naburige gronden konden beïnvloeden en ongewenste elementen naar de regio konden lokken. Die man wordt een last voor onze gemeenschap, merkte de burgemeester op tijdens de informele bijeenkomsten die plaatsvonden in de kruidenierswinkel van Jan, de kleine winkel die als sociaal centrum van de regio diende. Hij laat zijn land verwaarlozen, doet nergens aan mee en loopt bovendien alleen te praten. Dat is niet normaal. De opmerkingen van de burgemeester vonden weerklank bij sommige mensen in de gemeenschap, maar veroorzaakten ook ongemak bij anderen. Mevrouw Maria, de vroedvrouw, en een van de meest gerespecteerde vrouwen in de regio, kwam altijd op voor Bram. Die man lijdt, zei ze vastberaden. Hij heeft de vrouw verloren van wie hij hield en weet niet meer hoe hij moet leven. In plaats van te oordelen, zouden we hem moeten helpen. Maria, jij bent te goed, antwoordde de burgemeester. Maar goedheid kent grenzen. Er komt een moment dat iedereen voor zichzelf moet zorgen.
Te midden van deze sfeer van oordelen en vooroordelen arriveerde oude Willem Vermeer, en rondreizende handelaar bekend om het verkopen van dieren en medicinale planten. Willem was een legendarische figuur in de Peel. Sommigen zeiden dat hij oude geheimen kende over kruiden en genezing. Anderen beweerden dat hij gewoon een slimme oude man was die goed was in het imponeren van naïeve mensen. Willem arriveerde op het landgoed van Bram op een zinderende ochtend, en kar trekkend waarop 5 geiten stonden die anders waren dan alle andere in de regio. Het waren dieren van middelmatige grootte, met een uniforme vacht in grijstinten. Maar wat het meest opviel was hun gedrag. Ze maakten geen enkel geluid en liepen met een verontrustende synchroniteit, alsof ze dezelfde gedachte deelden. Goedemorgen, mijn vriend, zei Willem, zijn verweerde strohoed afzettend. Ik hoorde zeggen dat je een goed hart hebt en goed voor de dieren bent. Bram, die een hek aan het reparen was, keek nieuwsgierig naar de stille geiten. Dat klopt, maar ik heb geen geld om iets te kopen, Willem. Wie sprak over kopen? De oude man glimlachte, zijn Saarse tanden blootlatend. Deze geiten zijn speciaal. Ze komen van ver uit een gebied waar mensen dingen weten die hier vergeten zijn. Ze geven veel melk, eten bijna niets en zijn stil gezelschap voor wie rust nodig heeft. Bram naderde de dieren en merkte iets bijzonders op in hun ogen. Het was niet precies droefheid, maar een soort diepte die hij nog nooit bij huisdieren had gezien. Het was alsof ze oude herinneringen droegen, verhalen die ze niet konden vertellen. Waarom zijn ze zo stil? Vroeg hij. Sommige wezens leren dat stilte de veiligste manier is om te bestaan in deze wereld, antwoordde Willem, Vermeer raadselachtig. Ze hebben dingen gezien die mensen elkaar aandoen, en besloten dat het beter is om geen aandacht te trekken. De woorden van de oude handelaar raakten iets dieps in Brams hart. Hij zelf had na de dood van Lisbeth ook voor stilte gekozen, had besloten dat het veiliger was om zich niet bloot te stellen aan het oordeel en de verwachtingen van anderen. Wat wilt u ervoor terug? Vroeg hij. Niets dan de belofte dat je goed voor ze zult zorgen. Ze hebben al genoeg in hun leven geleden. Bram nam de geiten aan, zonder te weten dat deze beslissing zijn leven volledig zou veranderen. De eerste dagen bleven de dieren dicht bij het huis, grazend in stilte, en alle bewegingen van hun nieuwe verzorger met bijna menselijke aandacht observerend. Tot Brams verbazing gaven de geiten inderdaad veel melk, melk van uitzonderlijke kwaliteit, romig en smakelijk. Belangrijker nog, ze leken zijn verdriet te begrijpen. Wanneer hij op melancholieke middagen op de veranda zat, Lisbeth herdenkend, kwamen de geiten dichterbij, en bleven ze in de buurt, alsof ze stille gezelschap boden. Jullie begrijpen het, hè? Mompelde Bram tegen ze. Jullie weten wat het is om een last op je borst te dragen. De geiten keken hem aan met hun diepe ogen, en Bram voelde dat ze op de een of andere manier zijn eenzaamheid echt begrepen. Gedurende de eerste weken bleef de aanwezigheid van de nieuwe dieren onopgemerkt in de gemeenschap. Bram hield zijn discrete routine aan, verkocht de overtollige melk in de winkel van Jan, en begon zich geleidelijk minder geïsoleerd te voelen. De geiten waren constant gezelschap, en hun stille aanwezigheid bracht een troost die hij niet meer had ervaren sinds de dood van zijn vrouw. Het was mevrouw Maria die als eerste de verandering in Bram opmerkte. Je bent anders, merkte ze op toen hij met meer melk dan gewoonlijk in de winkel verscheen. Meer aanwezig. Het is lang geleden dat ik je zo'n gezonde kleur op je gezicht heb gezien. Bram glimlachte verlegen. Het was waar dat hij zich beter voelde. De geiten hadden niet alleen materieel onderhoud gebracht, maar ook een soort doel. Hij had weer wezens die afhankelijk waren van zijn zorg, en dat zorgde ervoor dat hij elke ochtend met goede moed opstond. Maar niet iedereen in de gemeenschap zag de transformatie van Bram met goedkeurende ogen. Burgemeester August de Vries, altijd alert op de bewegingen in de regio,
begon vragen te stellen over de oorsprong van de nieuwe dieren. Waar komen die geiten vandaan? Vroeg hij Bram rechtstreeks tijdens een bezoek aan de winkel. Een handelaar kwam langs en liet ze bij me achter. Welke handelaar? Hoe heette hij? Drong de burgemeester aan. Bram besefte dat zijn antwoord ontwijkend had geklonken, maar de waarheid was dat hij heel weinig wist over Willem Vermeer. De oude man was verschenen, had de geiten afgegeven en was weer verdwenen in de uitgestrektheid van de piel. Het was een oude heer, hij zei Willem Vermeer te heten. De naam veroorzaakte gefluister onder de aanwezigen in de winkel. Sommigen kenden de reputatie van de oude handelaar, en niet alle verhalen over hem waren geruststellend. Willem Vermeer, mompelde Jan, de winkelier. Die naam heb ik hier wel eens gehoord. Ze zeggen dat hij bijzondere dingen verkoopt. Bijzondere zoals, vroeg Bram, zich ongemakkelijk beginnen te voelen. Dieren die niet normaal zijn, planten die ongewone dingen doen, antwoordde burgemeester August de Vries. Bijgelovig volk zoekt dit soort handelaren op als ze problemen op een onconventionele manier willen oplossen. De woorden van de burgemeester zaaiden een zaadje van twijfel in Brams geest. Hij had gemerkt dat de geiten echt anders waren dan gewone dieren, maar hij had dat toegeschreven aan hun goede genen of aan de juiste verzorging. Zou het mogelijk zijn dat er iets verontrustender in hun aard zat? In de dagen die volgden, begon Bram de geiten aandachtiger te observeren. Hij merkte dat ze altijd samen bewogen, alsof ze geleid werden door een collectief instinct. Wanneer er één opstond, stonden ze allemaal op. Wanneer er één zich naar een bepaalde plek verplaatste, volgden de anderen hem onmiddellijk. Het was een synchronisatie die verder ging dan normaal kuddegedrag. Nog intrigerender was het feit dat ze nooit geluid maakten. Gewone geiten blaten regelmatig, vooral tijdens het eten of wanneer ze van de groep gescheiden worden. Maar deze 5 bleven constant stil, communicerend, via blikken en subtiele bewegingen die Bram begon te begrijpen. Op een nacht, niet in staat om te slapen vanwege de twijfels die de burgemeester in zijn geest had geplant, besloot Bram de geiten in de vroege ochtend te observeren. Hij verliet het huis stilletjes en liep naar de wei waar ze sliepen. Wat hij zag, liet hem tegelijkertijd verwonderd en verontrust achter. De 5 geiten waren wakker, gerangschikt in een cirkel in het midden van de wei, en leken deel te nemen aan een soort stil ritueel. Ze bewogen hun hoofden synchroon, alsof ze een muziek volgden die alleen zij konden horen, en hun ogen schitterden met een licht dat Bram overdag nooit had opgemerkt. Nog verrassender was het feit dat kleine nachtelijke dieren zich er omheen hadden verzameld. Konijnen, woelmuizen, zelfs een paar vogels bleven roerloos in concentrische cirkels staan, alsof ze deelnamen aan de stille ceremonie van de geiten. Bram bleef een paar minuten kijken, gehypnotiseerd door het tafereel. Er was niets bedreigends aan het gedrag van de dieren, maar er was zeker iets ongewoons aan de hand. Het was alsof de geiten een soort natuurlijk magnetisme bezaten dat andere wezens aantrok. De volgende ochtend keerde het leven terug naar normaal. De geiten graasten rustig, de andere dieren waren uiteengegaan en er was geen enkel teken van het nachtelijke ritueel. Bram begon zich af te vragen of hij echt had gezien wat hij dacht te hebben gezien, of dat zijn eenzame geest fantasieën schiep. Toen bereikten de geruchten over vreemde gebeurtenissen in de regio de gemeenschap. Mevrouw Maria, die op het dichtstbijzijnde erf van Bram woonde, vertelde dat haar kippen ongewoon veel eieren begonnen te leggen. Jan, die varkens hield, zei dat zijn dieren rustiger en gezonder waren dan ooit. Het is alsof iets in de regio de dieren goed doet, merkte mevrouw Maria op in de dorpswinkel. Burgemeester August luisterde naar de verhalen met steeds meer wantrouwen. In zijn wereldbeeld waren onverklaarbare veranderingen altijd reden tot zorg,
zeker als het elementen betrof die buiten zijn controle of begrip vielen. Als je geïnteresseerd bent in verhalen over de mysteries en transformaties die zich voordoen in het hart van Nederland, abonneer dan op het kanaal om andere fascinerende verhalen, zoals deze te volgen, waar het onverklaarbare samenkomt met de eenvoudige menselijkheid van de piel. Het begon nadat die geiten arriveerden, zei hij tegen zijn aanhangers. Dat kan geen toeval zijn. Het wantrouwen van de burgemeester nam toe toen hij hoorde dat Bram floreerde. De melk van de geiten was gewild en Bram had enkele oude schulden afbetaald. Voor iemand die gewend was Bram als een mislukkeling te zien, was deze transformatie verontrustend. Een man die jarenlang niet eens maïs kon laten groeien, is ineens welvarend dankzij 5 geiten. Vroeg de burgemeester zich af. Dat is niet natuurlijk. De verdenkingen werden sterker toen de eerste berichten over ongewoon gedrag van dieren in de regio tijdens de nacht opdoken. Verschillende mensen beweerden hun huisdieren te hebben gezien, die in de richting van Brams eigendom liepen in de vroege uurtjes om voor zonsopgang terug te keren. Mijn hond gaat elke nacht weg, vertelde mevrouw Francisca. Als ik wakker word, ligt hij gewoon in de tuin, maar ik weet dat hij weg is geweest. Hij heeft nat haar van de dauw en een andere geur. De berichten creëerden een sfeer van angst in de gemeenschap. Mensen die voorheen geen aandacht aan Bram besteden, observeerden hem nu met wantrouwen wanneer hij in de dorpswinkel of op zondag in de kerk verscheen. Bram merkte de verandering in houding op, maar begreep de oorsprong ervan niet volledig. Hij wist dat de geiten bijzonder waren, maar hij wist ook dat het vriendelijke dieren waren, die geen bedreiging vormden voor wie dan ook. Het wantrouwen van de gemeenschap deed hem diep pijn, vooral omdat het hem deed denken aan de oordelen die hij had ondergaan na de dood van Lisbeth. De situatie verslechterde toen burgemeester Hoofd besloot directere maatregelen te nemen. Hij organiseerde een informele bijeenkomst in de dorpswinkel om de situatie die de rust in de regio verstoort te bespreken. De bijeenkomst vond plaats op een zaterdagmiddag, wanneer de meeste mensen vrij waren om deel te nemen. Mensen, we weten allemaal dat er vreemde dingen gebeuren, begon de burgemeester. Dieren die zich anders gedragen, veranderingen die we niet kunnen verklaren. Het begon allemaal toen die man die rare geiten hierheen bracht. Bram was niet aanwezig op de bijeenkomst, maar mevrouw Maria verdedigde hem moedig. Jullie hebben het over een hardwerkende en eerlijke man die nooit iemand kwaad heeft gedaan, zei ze. Bram zorgt goed voor zijn dieren en hij is op een eerlijke manier welvarend geworden. Waarom zou dat een probleem moeten zijn voor iemand? Maria, u bent een goed mens, maar soms maakt goedheid ons blind voor gevaren, antwoordde de burgemeester. Er zijn dingen in deze wereld die we niet begrijpen, en als die dingen in onze gemeenschap opduiken, moeten we voorzichtig zijn. De bijeenkomst eindigde zonder concrete besluiten, maar met een gevaarlijke consensus. Bram en zijn geiten moesten nauwlettender in de gaten worden gehouden. Sommige mensen boden aan nachtelijke rondes in de regio te doen, officieel ter bescherming van de veiligheid van de gemeenschap. Bram hoorde van de bijeenkomst via mevrouw Maria, die naar zijn huis ging om hem te waarschuwen. Bram, je moet voorzichtig zijn, zei ze met duidelijke bezorgdheid. De burgemeester zaait wantrouwen over jou en je geiten. Er zijn mensen in het dorp die rare dingen beginnen te geloven. Maar ik heb niets verkeerds gedaan, mevrouw Maria. De geiten zijn tam, ze storen niemand. Ik weet het, mijn zoon. Maar als mensen bang zijn, handelen ze niet altijd redelijk. Bram leefde onder constante spanning. Hij wist dat hij werd geobserveerd, dat zijn bewegingen en die van zijn geiten onder permanent toezicht stonden.
De welvaart, die hij had verworven, werd gezien als bewijs van onregelmatigheid en zijn emotionele band met de dieren werd geïnterpreteerd als een teken van geestelijke onbalans. De druk nam toe toen de ongelukken begonnen. Zijn hek werd op mysterieuze wijze op een nacht vernield, waardoor de geiten konden ontsnappen. Gelukkig keerden ze de volgende ochtend vanzelf terug, maar het incident werd door de gemeenschap geïnterpreteerd als bewijs dat de dieren oncontroleerbaar waren. Bij een andere gelegenheid verspreidde iemand het gerucht dat de geitens nachts op de plaatselijke begraafplaats hadden gedanst. Bram wist dat dit onmogelijk was, omdat de geiten nooit zijn eigendom verlieten, maar het gerucht verspreidde zich snel en kreeg steeds fantastischer vormen. Het omslagpunt kwam toen Jantje, de zoon van mevrouw Francisca, een paar uur verdween op een zondagmiddag. De 8-jarige jongen speelde in de buurt van Brams eigendom toen hij verdween, wat paniek veroorzaakte bij de familie en de gemeenschap. Jantje werd een paar uur later gevonden, rustig slapend onder een boom op Brams eigendom, omringd door de 5 geiten die zijn slaap leken te beschermen. De jongen werd wakker zonder verwondingen en legde uit dat hij verdwaald was en dat de vriendelijke geiten hem hadden geholpen een veilige plek te vinden om te rusten. Voor Bram en elke onpartijdige waarnemer was het duidelijk dat de geiten het verloren kind hadden beschermd. Maar voor een gemeenschap die al in beslag was genomen door achterdocht en angst, werd het incident geïnterpreteerd als definitief bewijs dat er iets sinisters aan de hand was. Die geiten hebben mijn zoon aangetrokken, verklaarde mevrouw Francisca, ondanks dat Jantje volhield dat hij alleen verdwaald was. Ze hebben een of andere macht over kinderen. Burgemeester August zag in het incident de kans die hij had afgewacht om beslissende maatregelen te nemen. Nu is er geen twijfel meer, kondigde hij aan op een nieuwe bijeenkomst. Deze dieren zijn een gevaar voor onze families. We kunnen niet toestaan dat ze in onze gemeenschap blijven. Die bijeenkomst was deze keer gespannener en gepolariseerd. Een groep, aangevoerd door de burgemeester, pleitte voor drastische maatregelen tegen Bram en zijn geiten. Een andere kleinere maar vocale groep, geleid door mevrouw Maria, stond erop dat er geen echt bewijs was van enig gevaar. Wat stellen jullie voor, vroeg mevrouw Maria, dat Bram van die dieren afkomt, dat hij ze wegdoet of ze afstaat aan iemand die er goed mee om kan gaan. En als hij weigert, dan nemen we de nodige maatregelen om onze gemeenschap te beschermen. De woorden van de burgemeester bevatten een impliciete dreiging die niemand ontging. Mevrouw Maria haastte zich om Bram te waarschuwen voor het ultimatum dat in voorbereiding was. Ze komen hierheen, Bram, zei ze dringend. De burgemeester heeft veel mensen ervan overtuigd dat zijn geiten gevaarlijk zijn. Je moet een beslissing nemen. Bram keek naar de 5 geiten die rustig in zijn tuin graasden. Ze hadden hem hoop, welvaart en een gevoel van doel teruggegeven dat hij voor altijd verloren dacht te hebben. Belangrijker nog, hij had een oprechte band met ze ontwikkeld en wederzijds begrip dat de normale relatie tussen mens en dier oversteeg. Ik kan ze niet in de steek laten, mevrouw Maria, zei hij vastberaden. Ze hebben op mij vertrouwd, net zoals ik op hen vertrouwde. Het zou niet eerlijk zijn om ze af te staan aan mensen die ze niet begrijpen. Maar Bram, je kunt jezelf in gevaar brengen. Deze mensen zijn bang en mensen die bang zijn doen dingen die ze normaal niet zouden doen. Misschien is het tijd dat iemand die angst met moed tegemoet treedt. Bram bracht de nacht door met waken, zich mentaal voorbereidend op het conflict dat hij wist
dat eraan zat te komen. Hij observeerde de geiten tijdens hun nachtritueel en begreep eindelijk wat ze aan het doen waren. Het was geen magie of hekserij, het was verbondenheid. Ze maakten contact met andere wezens via een vorm van empathie die de mens in de loop der eeuwen verloren had. De volgende ochtend, zoals verwacht, trokken menigte naar Brams eigendom. Het waren ongeveer 20 mensen, aangevoerd door burgemeester August de Vries en gewapend met touwen en stokken, vastbesloten om de geiten met geweld te verwijderen. Bram stond hen op te wachten bij de poort van zijn eigendom, gepositioneerd tussen de menigte en de 5 geiten die stil achter hem bleven. Het was 1 man tegen een hele gemeenschap, maar er was iets in zijn houding dat een serene vastberadenheid uitstraalde. Bram, ga weg, zei burgemeester August de Vries. We willen je niet verwonden, we zijn alleen maar hier om die dieren te halen. Om ze waarheen te brengen, vroeg Bram kalm. Weg hier, naar een plek waar ze onze kinderen en onze dieren niet meer kunnen beïnvloeden. En als ik zeg dat ze geen enkel gevaar vormen, dat het gewoon andere dieren zijn die begrip nodig hebben in plaats van angst. Je bent door ze betoverd, riep iemand uit de menigte. Je ziet niet wat ze werkelijk zijn. Bram keek naar elk persoon dat aanwezig was, herkende gezichten van buren die hij al tientallen jaren kende. Hij zag angst bij sommigen, woede bij anderen, maar hij merkte ook onzekerheid in veel blikken op. Jullie kennen me al jaren, zei hij, zijn stem verheffend zodat iedereen het kon horen. Jullie weten wat voor man ik ben. Denken jullie echt dat ik dieren zou beschermen die iemand kwaad zouden kunnen doen? Je bent veranderd sinds ze er zijn, antwoordde burgemeester August de Vries. Je bent niet meer dezelfde man, dat klopt. Ik ben veranderd. Ik heb mijn hoop teruggevonden. Ik geloof weer dat er nog steeds vriendelijkheid in de wereld is. Deze geiten hebben me geleerd dat anders niet gevaarlijk betekent, dat stilte geen bedreiging betekent. Er was een moment van aarzeling in de menigte. Sommige mensen begonnen zich af te vragen of er wel een rechtvaardiging was voor hun daden. Toen gebeurde er iets buitengewoons. De 5 geiten, tot dan toe stil achter Bram, liepen langzaam naar voren om naast hem te gaan staan. Ze toonden geen angst of agressie, alleen een serene waardigheid, die zelfs de meest verharde harten raakte. En van de geiten, de kleinste van de groep, naderde Jantje, die aanwezig was met zijn moeder. Het jongetje, zonder angst, stak zijn hand uit en aaide het hoofd van het dier. De eenvoudige en ontroerende scène creëerde een moment van absolute stilte in de menigte. Zij heeft me beschermd toen ik verdwaald was, zei Jantje met de eerlijkheid die typisch is voor kinderen. Zij en de anderen bleven bij me zodat ik geen angst had. Mevrouw Francisca keek naar haar zoon, daarna naar de geit, daarna naar Bram. Langzaam veranderde de woede op haar gezicht in iets dat leek op begrip. Bram, zei burgemeester August de Vries, zijn stem minder vastberaden dan voorheen. Je kunt niet ontkennen dat deze geiten ongewoon zijn. Ja, ze zijn ongewoon, beaamde Bram. Net zoals ieder van ons op zijn eigen manier ongewoon is. Ze zijn stil omdat ze hebben geleerd dat de wereld vijandig kan zijn tegenover wie anders is. Ze verbinden zich met andere dieren omdat ze een vermogen tot empathie hebben behouden dat wij mensen verloren hebben. Hij hield een pauze, keek recht in de ogen van elke aanwezige persoon. Jullie willen dit vernietigen omdat jullie bang zijn voor wat jullie niet begrijpen. Maar ik vraag me af, wie vormt hier eigenlijk
het gevaar. 5 vriendelijke geiten die nooit iemand hebben verwond, of een menigte die bereid is om geweld te gebruiken tegen weerloze dier. Brams woorden weerklonken in de ochtendstilte. Verschillende mensen in de menigte begonnen hun stokken en touwen te laten zakken, hun eigen motivaties in twijfel trekkend. Mevrouw Maria, die aan de rand van de groep had gestaan, kwam naar voren en ging naast Bram staan. Ik blijf ook bij hen, kondigde ze aan. Als het beschermen van onschuldige dieren een misdaad is, dan ben ik ook een misdadiger. Haar moedige verklaring moedigde anderen aan. Mevrouw Maria, die de verbetering van haar kippen had gemeld, sloot zich aan bij de groep van verdedigers. Jan, wiens varkens gezonder waren, nam ook stelling naast Bram. Langzaam deelde de menigte zich. Aan de ene kant degenen die nog steeds werden beheerst door angst en wantrouwen. Aan de andere kant mensen die begonnen te begrijpen dat ze hadden toegestaan dat vooroordelen hun oordeel vertroebelden. Burgemeester August merkte dat hij snel aanhang verloor. Zijn gezag gebaseerd op angst en rigide conservatisme werd in twijfel getrokken door mensen die hij altijd onderdanig had geacht. Jullie zullen het betreuren, zei hij terugtrekkend met zijn meest fervente aanhangers. Wanneer deze wezens hun ware aard tonen, zullen jullie je herinneren wat ik vandaag heb gezegd. Burgemeester, antwoordde Bram droevig, de enige ware aard die ik hier vandaag zie, is die van mensen die bereid zijn te vernietigen wat ze niet begrijpen. Maar er is nog tijd om dit te veranderen. Het conflict eindigde zonder fysiek geweld, maar met diepgaande gevolgen voor de hele gemeenschap. Bram had de onmiddellijke strijd gewonnen, maar hij begreep dat de oorlog tegen vooroordelen en angst nog lang niet voorbij was. In de dagen die volgden verdeelde de gemeenschap van de Piel zich duidelijk tussen degenen die Bram en zijn geiten steunden en degenen die hen nog steeds als een bedreiging zagen. Maar geleidelijk aan, naarmate het leven zijn normale loop volgde zonder incidenten, begonnen meer mensen hun beginstandpunten te herzien. De kinderen, altijd opener dan de volwassenen, waren de eersten die de geiten zonder angst naderden. Ze ontdekten dat de dieren aanhankelijk en vriendelijk waren en dat hun aanwezigheid een verrassend kalmerend effect had. Bram begon nieuwsgierige bezoekers te ontvangen die de beroemde stille geiten wilden ontmoeten. Sommigen kwamen uit bijgeloof, maar gingen onder de indruk weg van de waardigheid en vriendelijkheid van de dieren. Met de tijd werden de geiten een bijzondere attractie in de regio. Mensen uit nabijgelegen dorpen kwamen ze bezoeken en velen gingen na over hun eigen houding ten opzichte van wat ze anders of vreemd vonden. Burgemeester August gaf nooit publiekelijk toe dat hij zich had vergist, maar hij hield geleidelijk op met campagne voeren tegen Bram en zijn geiten. Zijn aanzien in de gemeenschap was afgenomen en hij begreep dat volharden in een reeds gecompromitteerde positie alleen maar zijn reputatie zou schaden. De meest betekenisvolle verandering vond plaats bij mevrouw Francisca, de moeder van Jantje. Zij werd een van de meest fervente verdedigers van de geiten en bezocht regelmatig Brams eigendom om haar zoon met de dieren te laten interageren. Bram, zei ze op een middag, ik wil mijn excuses aanbieden voor de manier waarop ik me heb gedragen. Angst deed me verschrikkelijke dingen denken over jou en deze onschuldige wezens.
de erfenis van de 5 stille geiten oversteeg hun eigen bestaan. Ze hadden laten zien dat anders zijn een geschenk kan zijn, dat stilte wijsheid kan zijn, en dat de grootste leren soms in de meest bescheiden en onverwachte vorm komen. En Bram, de man die ervoor koos om onbegrepen wezens te beschermen in plaats van toe te geven aan collectieve angst, werd een levend symbool dat individuele compassie hele gemeenschappen kan veranderen. Een moedige persoon tegelijk.